Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon. In Jippe's topjobbers, dus de spannende beroepen. Misschien zit er wel gat voor dichtbij. Kijk maar naar Jippe Tippe topjobbers. Ja, jongens en meisjes, vandaag zijn we in Jippe's Topjobbers naar het Academisch Ziekenhuis in Maastricht gegaan. Want techniek, ja, dat zit in alles. Maar in een ziekenhuis is heel veel techniek nodig. Kom zelf maar eens even metkijken. Met Bas. Wat hè? Couveuse kapot. Is goed, breng hem even. Oké, dank je. Tot zo. Ja, jongens en meisjes, en dan komen ze hier boven en dan denken ze dat ze in een laboratoriumbus of dat ze in een heel technische werkplaatsbus. Maar we zitten hier toch wel echt op de kinderafdeling van een ziekenhuis. Ja, en neven mij staat een couveuse en er staat ook een man bij. En ja, ik ben Jippe van de kinderkroom, maar wij hebben besticht aan. Hey Jippe, ik ben Bas van Wersch en ik ben hier medisch technicus. Dus verantwoordelijk voor de apparatuur. Ja, zeg Bas, maar ik maak me soms wel eens een klein beetje zorgen. Want nu stel je voor dat ik in het ziekenhuis kom te liggen. Of dat kinderen thuis in een ziekenhuis komen te liggen. En dan gaat kapot. Dan moest je toch niet aan denken. Ja, en dich moest dan zo gaat repareren. Ja, maar daar hoeft ze echt niet bang voor te zijn nu. Want zodra de apparatuur kapot gaat, dan werd voor gebeld en kon er meteen kijken. En ze kregen allemaal onderhoud en ze werden allemaal heel goed gecontroleerd. Dus ze kan echt wel zeker zijn dat niks aan de hand is. Ja, want stel je voor dat een verpleegster dat in ene keer zo'n apparaat in ene keer tuut en het werkt niet meer. Wat gebeurt er dan? Ja, die verpleegster die kan altijd even doen om te zorgen dat ze even door kunnen werken. En dan bellen ze mij en dan kom ik kijken. Ja, Bas, pot voor 3 dubbeltjes. Het ziet er allemaal ontzettend ingewikkeld uit. Was ik soms een professor? Nee, ik ben zeker geen professor. Ik heb zelf een elektronica-opleiding. En dat is gewoon mijn basis. En als ze hier in huis komt, dan geeft ze gewoon voor elk nieuw apparaat naar school. Dus ja, dan kies ze elke keer in de cursus gaandeweg leren men. Ja, het lijkt me een hartstikke interessante job. Maar ja, is dat altijd even leuk? Ja, het komt wel eens voor dat ze het 's nachts, als ze wachtdienst op het bed werd gebeld. En dan geeft ze gewoon naar hier om te zorgen dat de apparaten blijven draaien, zodat het ook goed blijft met de patiëntjes. Ja, want als de apparaat het niet doet, wat dan hè? Ja, dan heb je toch een probleem. Maar meestal lukt het wel om ze weer netjes in de lucht te krijgen en dat alles goed blijft. Ja, Bas, dat is allemaal leuk en aardig. Maar nu stel dat er kinderen toe zitten te kijken en die willen ook in het ziekenhuis komen werken. Wat moeten ze dan leren? En is er wel werk voor in de toekomst? Ja, ik denk dat we werk genoeg hebben en ook in de toekomst. Dus als die kinderen technische of mechanische elektronica of zo gaat die opleiding doen of willen gaan doen, dan zijn ze hier een goed adres om hier te gaan. Ja, weet ze, ik denk dat we nu eens even gaan kijken wat hier nog meer allemaal te doen is. Zeg Bas, waar zijn we nu terechtgekomen? We zijn hier op de kinderintensive care. En dit is een afdeling voor hele zieke kinderen. Ja, maar ik zie een webcam. Wat is dat? Ja, dat heb ze goed gezien. We hebben hier computers, want die kinderen die hier liggen, die ook lang hier liggen vaak, die moeten wel nog met hun vriendjes en klasgenoten kunnen bellen, kijken en internetten. Dus we hebben computers gemaakt, tenminste gekregen, die voor inzitten op de afdeling, zodat de kinderen kunnen blijven communiceren met hun vriendjes en met school. Ja, dus op deze manier houden ze contact met thuis. Ja, dat vind ik wel eigenlijk erg chic zeg. Maar
Zo zou ook nog een schoolleer kunnen overschakelen. Jazeker, er zit gewoon MSN op. En als de school ook MSN had, kan zich gewoon contact zoeken met school. En beeld. Dus die kunnen ook naar de kinderen komen kijken als ze op intensive care liggen. Oh, absoluut. Ja, hier op de kinderafdeling van het AZM, ja, daar werken ook verpleegkundigen. En neven heet Christel. Zeg Christel, ik heb een vreugdje. Ja, een beetje roddelen. We hebben net de ganse tijd met Bas gekaald. En die vertelde van alles. Ja, het lijkt me een ontzettende aardige collega. Maar is ze ook echt goed? Ja, Bas is een hele aardige collega en hij is ook heel goed. Want we hebben hier allemaal apparaturen op de afdeling en die hebben we allemaal nodig. En als er eentje stuk is, dan doet Bas die maken. En dan kunnen we weer verder. Dus als we Bas niet hadden, dan konden we ook niet verder. Oh, dus dat is hartstikke belangrijk wat Bas doet. Ja, heel belangrijk. We kunnen niet zonder Bas. Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon.